Noord- en Midden-Limburg heeft met de Maasplassen het grootste aaneengesloten watersportgebied van Nederland. Op de Maasplassen kom ik heel graag. Elk moment van mijn vrije tijd ben ik hier om hier te genieten van de rust. Ik heb hier mijn ontspanning. En als het even kan, zoek ik een terrasje op of geniet gewoon van de omgeving hier. Limburg is met 12 miljoen overnachtingen de tweede toeristische provincie in Nederland. Noord- en Midden-Limburg neemt hiervan met ruim 7 miljoen overnachtingen het grootste deel voor haar rekening. Het golvende landschap huisvest bungalowparken tussen het groen. Maar overnachten kan ook op de camping of in een hotel. Eenvoudig of in de luxe van 5-sterren accommodaties. Langs de plassen en rivieren vindt u prachtige jachthavens. Voor de echte liefhebber is er zelfs een villapark met drijvende recreatiewoningen. Roermond, een monumentale stad waar de kathedraal het fraaie centrum domineert. Als winkelstad is Roermond erg in trek. Noord- en Midden-Limburg ligt op een steenworp van de grote steden in België en Duitsland. Een prachtig decor voor een wandeling door de tijd biedt het historisch centrum van het witte stadje Thorn, met Stiftkerk en eeuwenoude straatjes. Of het vestingstadje Stevensweert en het kloosterdorp Stijl. Met Bad Arsen heeft Noord- en Midden-Limburg zijn eigen volwaardige kuuroord. Een overdekt attractiepark biedt jaarlijks ruim 450.000 jonge bezoekers veel speelplezier. Voor golfers is de regio een Eldorado. Meer dan 80 banen binnen een uur rijden. Nergens in Nederland is zo'n aaneenschakeling van verschillende landschappen te bewonderen. 3 nationale parken dicht bij elkaar. Wandelend genieten van de natuur en de rust. In een speciale knooppuntenroute zijn de vele mooie fietsroutes van het gebied met elkaar verbonden. Oost of west, binnen een paar kilometer fietst u in België of Duitsland. Historie en moderne kunst vindt u in de hele regio. In Venlo staan de belangrijkste naast elkaar. Kastelen uit een rijk verleden. En gezellige terrassen om de indrukken te verwerken. In 2012 is de regio gastheer voor 's werelds grootste internationale tuinbouwtentoonstelling, de Floriade. Een mooi voorproefje hiervan is nu al te vinden in Kasteeltuinen Arsen. Naast prachtige modeltuinen zijn ook de rozen, waarvoor de regio een wereldberoemde kweektuin is, in vele kleuren en variëteiten te bewonderen. En culinair genieten doet u natuurlijk met bijzondere streekproducten, zoals hier, met heerlijke asperges uit eigen streek. Voor de bierliefhebber is een brouwerijbezoek een must. Tijdens een rondleiding leert u alles over traditioneel gebrouwen streekbieren. Ook in sportief opzicht timmert de regio aan de weg. Duizenden atleten hebben de Venloop ontdekt. Een van de mooiste, maar ook zwaarste halve marathons van het land. Ook festivalliefhebbers komen goed aan hun trekken, zoals hier in Weert. Artiesten en bezoekers uit de hele wereld komen hier samen in Noord- en Midden-Limburg. Een global region die bruist voor jong en oud.